Kijk, het aparte is natuurlijk dat het bekendmaken van de selectie vond voor de training plaats. En normaal vindt dat vaak, eigenlijk bij heel veel clubs, maar ook bij Ajax vaak na de training plaats. Maar nu hoorde El Ghazi voor de training, hoorde die van, hey, ik zit niet eens bij de selectie. En daar hangt ook bij vast dat de afgelopen seizoen natuurlijk de selectie bestond uit 18 man, maar nu uit 22 man. Dus je moet ook wel echt goed je best doen door je niet eens bij de, op de bank zitten natuurlijk. Ja. El Ghazi, ja, die is gewoon eigenlijk gepasseerd op de bank. Terwijl hij natuurlijk tegen Feyenoord nog interview, tegen ADO 2 weken geleden interview, toen echt de complimenten kreeg van alle kanten, ook van Peter Bos. Dus ja, die schrok gewoon van dat hij niet eens op de lijst stond. Ja, en daarna moet hij gaan trainen. En daarna is er ook een 11 tegen 11 vorm, maar ze hadden 26 man. Dus waar El Ghazi ook niet eens met de 11 tegen 11 mee kon doen, maar een beetje moest gaan afronden. Dus ja, die liep daar natuurlijk met een sif gezicht rond, geïrriteerd. En dat mondde uit in een woordenwisseling. Ja, en toen is hij weggestuurd. En nu, wat ik begrijp, gaan ze morgen bij elkaar zitten. En in ieder geval kijken met de clubleiding hoe ze het nu verder kan afhandelen. En tot na de orde zit hij bij, is hij niet meer in de selectie, dus bij de belofte. Maar goed, dit valt een beetje samen met wat jullie net over hadden. Hè? Dat er natuurlijk toch een grote groep spelers de laatste maanden gigantisch teleurgesteld rondlopen. Ja. En ze uiten het, denk ik, tot nu toe nog wel redelijk op een positieve manier. Of in ieder geval op de training is er verder weinig aan te merken. En dan heb je het over de groep als Riedewald, Tete, Bazour, Kudelje, Dijk, nou, noem maar op. En daar hoort El Ghazi ook bij. Alleen, tot afgelopen vrijdag toch in de mis. Ja, gaat dat vaker gebeuren, denk je, nu? Dat nu een beetje het punt bereikt is bij sommige spelers. Op zich natuurlijk allemaal geschreven. Het zijn natuurlijk wel een hoop kikkers die je op de kruiwagen moet houden als Peter Bos zijn. Want dit zijn allemaal spelers die vorig jaar niet alleen een basisplaats hadden bij Ajax, maar ook gewoon de meeste international waren. En nou ja, we waren er begin juni nog bij in Oostenrijk. Dat Bazour gewoon basisspeler was bij Oranje en het heel goed deed. Dat Tete basisspeler was bij Oranje en het heel goed deed. Ja. Ja. Die jongens die zijn een paar maanden tijd zo ver in de hiërarchie gedaald, ja, dat die irritaties gewoon natuurlijk in die spelers zitten. En dat zal de komende weken ongetwijfeld meer tot uiting komen. Ja, en dan ben ik heel benieuwd hoe het in de maand januari zal vergaan als de transfermarkt weer open is. Freek, die El Ghazi, ik weet niet of je die gesproken hebt of iemand in zijn omgeving, maar ze spelen bij hem nou ook een rol. Die vleugels van Ajax, Traoré en Younes, die bakken er ook eigenlijk helemaal niks van de laatste paar wedstrijden. Nee. Dus dat zal nee, die bakken er helemaal niks van. Daar hebben we samen in de Kuip gezien dat helemaal niks was allebei. Ja. Nou, gisteren stouden ze ook allebei teleur eigenlijk. Traoré ook veel te veel balverlies. En Younes was ook toch nog te veel onzichtbaar. Ja, en dat speelt absoluut mee. En Traoré is daarbij ook nog eens gehaald als spits. Want we weten, Mili ging weg. Nou, ze hadden Traoré. Nou, dat was net alsof ze Diego Armando Traoré hadden binnengehaald. Zo werd hij gepresenteerd bij Ajax. Nou ja, en die voldeed niet. Alleen, dan was het geen reservespits achter Doelberg. Nee, dan werd er een plekje voor hem gevonden aan de rechterzijkant. Ja, en als hij daar dan ook niet rendeert, ja, dan kan ik me voorstellen dat bij El Ghazi zoiets leeft van wanneer krijg ik mijn kans. En, ja, kijk, dan kun je natuurlijk. Ik denk dat die spelers er wel zoiets hebben. Nou, als ik 12e, 13e man, dan moet ik mijn kans gaan pakken. Maar als je dan opeens niet eens meer bij de eerste 22 zit, ja, dan zorgt dat natuurlijk ook wel voor een flinke deuk bij zo'n speler. Ja, Freek, je had het net over de presentatie van Traoré. Nu werd hij iemand anders een paar maanden geleden gepresenteerd. Tim Krul, nou, die werd ook wel, hè, dat was toch wel fantastisch dat Ajax zo'n keeper had binnen weten te halen voor één seizoen. Nu is hij weer fit. Wat gaat er gebeuren in Amsterdam? Ja, dat wordt wel super interessant. Hij heeft afgelopen donderdag gekiept met Jong Ajax, een oefenpotje tegen de A1. Die verloren ze overigens met 5-0, dus toen had hij genoeg te doen gehad, dan heeft hij in ieder geval niet alles kunnen pakken. En ik verwacht, tenminste, ik denk dat hij morgenavond kiept met Jong Ajax tegen VVV, maar daar heb ik nog geen bevestiging over binnengekregen. Okay. Nou ja, en dan is gewoon wachten tot hij echt wedstrijd fit is. En ja, volgens Bos moet hij eerst een paar wedstrijdjes met Jong Ajax meedoen. Ja, en dan gaat de concurrentiestrijd losbarsten. Want het grappige is natuurlijk, ze hebben Krul gehad echt als eerste doelman. Nou, die huren ze voor een jaar. En Onana, dat is de keeper voor de toekomst. Dus die moest dit jaar achter Krul gaan rijpen. Ja, die doet het de afgelopen weken gewoon ontzettend goed bij Ajax. Dus ja, die kun je ook niet zomaar aan de kant zetten. Dus dat is weer zo'n aankoop dat je denkt op dat moment, en dat zei Bos afgelopen, ik vroeg hem afgelopen vrijdag van, is het wel logisch geweest dat jullie Krul gehaald hebben? Nou ja, toen gaf hij wel, denk ik, min of meer terecht. Dan eind augustus was het natuurlijk moeilijk inschatten hoe Onana het zou doen. Ja. Want bij Jong Ajax had hij een hele grillige indruk, hè. Dan maak je nog wel de slippertjes. Maar ja, in Ajax 1 doet hij het gewoon heel erg goed. Dus dat wordt heel interessant.
Ja, het wordt zeker interessant. Ze opperden voor mij vrijdag met de vrijdagmiddagborrel hier nog, dat je hem dan beter mijn winterstop weer terug kan sturen naar Newcastle, mocht hij geen uitzicht hebben op een basisplaats. Ja, dat lijkt me ook, want kijk, Diederik Boer is ook een tweede man. Ja. Dus wat wil je dan zo gaan doen? Wil je dan Onana in één keer op de tribune neerzetten? Ik denk, als Onana is fit, Onana doet het goed. Die heeft de laatste in 9 competities pas 5 keer de 0 gehouden. En vooral die test tegen Feyenoord heeft hij natuurlijk goed doorstaan vorige week. Ja, het is eigenlijk zonde als je straks een talentvolle doelman die de komende jaren nog vast ligt op de bank moet zetten. En dat je eigenlijk Newcastle United helpt om een fitte doelman aan hun terug te geven. Ja, ja, nou goed. Genoeg te doen deze week in Amsterdam, Freekie. Ja. Ja, en heel goed bruggetje. Komende woensdag NVI. Kom even ongegeneerd reclame maken. Verrassend. Groot verhaal over Onana. Groot verhaal over Onana. Het doet is niet zo'n mooi verhaal als het verhaal van Randy Wolters van deze week. NVI, maar... Heb je nog opbeurende woorden van Randy als, ja, als Leidenaar? Ja, nee, ja, geweldig verhaal van het NVI. Ik hoorde van Marco Kim, die hield er niet over op. Die heeft een van de mooiste dagen in zijn VI-carrière gehad in Leiden. Goed. Dus die we elke dag komen voetballen met zijn zoontje op het pleintje bij hem om de hoek, had hij het al over. Oké. Okay. Ja. Die had de hele kast leeggevreten bij ons thuis. Wie? Marco Timmer? Ja. Genoeg reclame gemaakt voor VI. Is ook aan hem af te zien. Sjoerd zegt dat je genoeg reclame hebt gemaakt. Oké. En het AD nog iets van Sjoerd? Ja, ook allemaal alleen maar geweldige verhalen spreken in de AD morgen. Geweldig, maar. Ja. Wat vindt Sjoerd dan als keeper? Wie moet kiezen? Ja, wie moet keeper? Onana of Krul? Ja, Krul moet gewoon gaan keepen. Echt? Je vindt wel meer respect toch als Premier League keeper en international. Uiteindelijk is dat gewoon toch een hartstikke goede keeper. Dus als hij gewoon fit is, gaat hij gewoon spelen. Onana is toch helemaal niet erg. Die heeft het hartstikke goed gedaan. Dat is mooi meegenomen. Dan zet je hem nou op de bank. Dan zie ik het probleem niet zo van. Vind ik eigenlijk hetzelfde als bij Vermeer en Jones, hoor. Ja? Ja. Vermeer gaat gewoon keepen. Ja, dat zijn toch in de kern gewoon je beste keepers. Ja. Ja, alleen weet je nog niet of ze op dat niveau weer zijn. Ja, dat moeten ze op de training maar beoordelen. Ja, ja. Nee, maar dat is dus het lastige. Dat het wel meevalt. Ja? Ik denk dat je dat bij Krul binnen een paar weken al gezien hebt. Oké. Okay. Wat denk jij, Freek, eigenlijk? Nou ja, ik vroeg het een beetje aan de achterban. Toen kreeg ik 1500 antwoorden. Zo, van de 70% toch wat vond van de Ajax-supporters dat de Onana gewoon moet blijven staan. Ik denk uiteindelijk dat hij gewoon voor Krul gaat kiezen. Ja. Alleen ja, als Onana de komende week met Schouten en AZ ook goed doorkomt, dan wordt het wel sowieso heel interessant en sowieso voor ons als media.